Goedemorgen dames en heren. We zijn hier op een nieuwe locatiekeuring en we zijn hier in Sint-Jannesga bij Stal van de Kadijk van de familie De Boer. Het zijn schitterende omstandigheden hier, de baan ligt er perfect bij, mooi weer en we hopen op een goede keuring. We hebben er veel, we hebben er 36 te keuren vandaag. En na nummer 22, dan zullen we een kleine pauze houden. En dan gaan we daarna, na een klein half uurtje, gaan we dan weer verder. Also, a warm welcome to our foreign guests. We are here in Friesland, in Sint Johannesga, and with Stable van de Kadijk. And the circumstances are very good. We have nice weather here. So we hope we have a successful keuring here, successful inspection, and we will start with number 1. And before I do that, I will tell you that my mate who is judging also the horses, that is Piet Bergsma today, and Adriaan Meinersma, he takes care of the views you see here today. Dan beginnen we dus met nummer 1. Nummer 1 is Boukje van het Uitkom. Dat is een jonge Epke uit een olgetmoeder. En de eigenaar, de fokker-eigenaar moet ik zeggen, is de familie Visser Nieuwhof uit Berlikum. En de hoogtemaat van deze merrie is 1,67. The high awizes is 167. And we start with the 4-year-old volboek mares for inclusion in the studbook. En we hebben hier rubriek 5, springmekeur van 4 jaar en oudere veulenboekmerries om opgenomen te worden in het stamboek. We starten dus met nummer 1.
Ja, dames en heren, hierbij dan de uitslag van paard nummer 1, Boukje van het Uitkom. Een grootramige merrie met een goede rasuitdrukking, met name door de mooi gebogen halsvorm. Sprekend hoofd, misschien iets lang, maar wel een sprekend hoofd. Mooi in de voorhand. De bouw een bemerking op het middenstuk, gezonken in het middenstuk. En we zien graag een paard meer opwaarts gebouwd. Het beenwerk straalt wel ruim voldoende hardheid uit, maar het is wat een recht achterbeen en het voorbeen is wat hol van stand. We hebben wat problemen met de manier van stappen. De stappen die mist regelmaat en tact. Dan de draf, dan waardeert de merrie zich wel op met veel buiging in het spronggewricht. Maar we zien graag een paard opwaartser. Maar ook hier mist het paard de regelmaat in de manier van draven. Gezien de bewegingsvormen, met name in de stap, kan dit paard vandaag niet worden opgenomen in het stamboek. This mare is not invited for registration in the stud book. The movements are not the good quality. Dan hierbij de uitslag van nummer 2, Boukje van de Achterwaai. Het is een merrie met een zeer aansprekend is in de voorhand. Goede verticaal gestelde hals, sprekend hoofd, misschien iets lang. En ook de nek zou iets meer lengte kunnen hebben, maar het geheel is zeer aansprekend en komt zeer rassig over, ook met name door de kleur en de lange manen. Het paard is iets neerwaarts gebouwd, heeft goede aansluitingen in de bovenlijn. Het beenwerk straalt ruim voldoende kwaliteit uit en is ook correct gesteld. Het paard stapt met heel veel ruimte en met een goede kracht daarin en ook met lichaamsgebruik. De draf daarentegen, hij maakt zich heel mooi in de voorhand, maar zou van achteren ietsje directer kunnen aantreden, waarbij hij dan de bovenlijn iets meer zou kunnen aanspannen.
Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een ster tweede premie. This mare is coming in the stud book with star second premium. Ja, dames en heren, hierbij dan de uitslag van nummer 3. Het is een merrie die qua uitstraling voldoende formaat toont, ondanks de hoogtemaat van 1,58. Paard met een goede halsvorm, goed gebogen, ook ruim voldoende lengte in de nek. Het hoofd kan daarbij sprekender zijn. In de bouw goede aansluiting in de bovenlijn, hellend kruis. En we zien graag een paard meer opwaarts gebouwd. Het beenwerk is wat een recht achterbeen, straalt voldoende kwaliteit uit. De voorstand kon daarbij ietsje zuiverder zijn. De bewegingsvorm, met name de stap, daar mist hij de kracht en zou daarbij ook meer buiging in het spronggewicht kunnen laten zien en ook meer lengte in de pas kunnen maken. In draf heeft het paard een makkelijke manier van beweging met voldoende souplesse daarin, maar we zien graag dat het achterbeen ondanks de buiging wat directer onder de massa wordt geplaatst en dat het paard ook meer balans toont, meer zelfdragendheid, waardoor hij de kans krijgt meer opwaarts te bewegen. Het paard wordt vandaag opgenomen als stamboekmerrie met een derde premie.
Ja, dames en heren, hierbij dan de uitslag van nummer 4. Paard die goed zwart van kleur is. Een paard ook die voldoende in de romprichting is wat horizontaliteit betreft. Qua ras zien we graag wat meer sprekend hoofd en ook iets meer nek. En ook de hals komt ietsje zwaar uit de borst vandaan. In de aansluiting, ik zie met name de lendenpartij, dat daar in de bovenlijn wat meer bespiering zit. Ietsje hellend in het kruis. De merrie die stapt met verven. Daar met een goed ruimend voorbeen. Het achterbeen zou daarbij iets meer buiging kunnen tonen, maar wordt wel met kracht onder de massa geplaatst. De draf, daar zien we toch graag dat het achterbeen met meer snelheid en eigenlijk ook wat van minder ver onder de massa wordt geplaatst. Het paard heeft wel ruim voldoende buiging in het spronggewricht, maar zou erbij wat meer balans kunnen tonen en meer tot dragen kunnen komen. Het paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. This mare will be in the stud book with a 3rd premium. Ja, dames en heren, hierbij dan de uitslag van nummer 5. Het is een paard die we graag wat langer gelijnd hadden willen zien. Een beetje beklopt. Paard die door zijn hoofd
iets meer rasuitdrukking zou kunnen hebben, iets recht in het profiel. En we zien voor de ras kenmerken ook graag wat langer manen en wat meer lengte in de nek. De hals daarbij is goed verticaal gesteld. De aansluitingen in de bovenlijn van deze merrie zijn goed. Het kruis heeft voldoende lengte, maar zou daarbij iets minder hellend kunnen zijn. Wel een bemerking op het beenwerk en met name op de stand van het voorbeen. Het paard heeft voldoende kwaliteit in het beenwerk, is weekgekoot, maar de voorbeenstand kan correcter. Het paard stapt met kracht, voldoende lengte daarin en met een goede vlotte manier van stappen. De draf, daar zien we graag dat hij meer de bovenlijn aantrekt, ook wat meer souplesse daarin toont. Wel buiging in het spronggewricht, maar het geheel zal meer tot dragen moeten komen. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek als stamboek met een derde premie. This mare will today in the stud with a third premium. Ja, dames en heren, hierbij dan de uitslag van nummer 7. Femke van Hendriksiem. Dat is een merrie die goed in het type staat, veel rasuitdrukking heeft door zijn lange hals, sprekend hoofd en die ook goed gesteld is, zeer ook functioneel gesteld. Het is een heel compleet paard, zou in het middenstukje een tikkeltje sterker kunnen zijn, een kruisje liever iets minder hellend. Heeft voldoende kwaliteit in het beenwerk met een kleine bemerking op de voorbeenstand voor. Paard stapt heel functioneel met veel afdruk, met veel kracht moet ik zeggen en ook veel lengte in de stap. De draf
zouden we iets meer bovenlijn gebruik kunnen hebben, maar met veel buiging. En ook dit in het spronggewicht en het achterbeen wordt met verven onder het lichaam geplaatst. Met een goed wegzettend voorbeen. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in een stamboek als ster eerste premie. This mare will be in a stud book with star first premium. Ja, dames en heren, hierbij dan de uitslag van nummer 8. Een paard die in haar persoonlijkheid voldoende formaat toont. Maar daarbij ook voldoende lang gelijnd. We zien wel graag meer een opwaartse bouw. In de rasuitdrukking, daar zien we graag ietsje rijker. En met name iets spreking in het hoofd. En voor de ras missen we ook de lengte in de nek. En de onderhals is ietsje zwaar aangezet. Enigszins de onderhals. De romprichting zouden we graag iets meer opwaarts willen zien. Het paard hangt erg in de boeg. Dat zien we terugkomen in de eerste kwaliteit beenwerk. Kwaliteit beenwerk straalt voldoende kwaliteit uit, maar is voorbeenstand kan correcter en het is iets gehoekt achterbeen.
Dan komen we bij de stap. De stap heeft voldoende ruimte en ook voldoende afdruk, maar zou daarbij iets meer zuiverheid kunnen laten zien. En in de draf, ja, we zien graag dat een paard meer tot dragen komt. Het paard heeft veel buiging in het spronggewricht. Zou het daarbij iets meer onder de massa kunnen zetten. Maar we graag meer balans en meer gedragenheid en meer opwaartse manier van bewegen zien we graag in een paard. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie.
Ja, dames en heren, hierbij dan de uitslag van nummer 9, Evita Jede. Een paard met veel formaat. Een paard die goede romprichting toont. Zal wat sprekend in het hoofd kunnen zijn, dus wat het ras betreft. De bouw is voldoende, is goed, is positief, in die zin ook goed sterk in de verbindingen. Het beenwerk, voldoende kwaliteit, maar we hebben wel bemerking op de voorbeenstand dat zowel in de stap als de draf erg naar voren kwam. De stap die heeft voldoende lengte, maar zou daarbij meer regelmaat kunnen laten zien. In draf doet deze merrie op een goede manier. Dan heeft ze veel buiging in het spronggewricht, een opwaartse manier van draven, met een goed wegzettend voorbeen en met goede lichaamsgebruik. Gezien ras en beenwerk en stap komt deze merrie in het stamboek met een derde premie. This mare will be in the stud book with a third premium. Ja, dames en heren, hierbij dan de uitslag van nummer 11. Paard met een goede rasuitdrukking. Hals is verticaal gesteld, ook een goede kleur. Zwart van kleur, voldoende in de manenlengte. In de bouw is hij voldoende ruim gelijnd. Het paard heeft een goede horizontale romprichting. Ietsje strak misschien in de bovenlijn, maar verder wel sterk in de aansluiting en daarbij iets hellend in het kruis. Het beenwerk straalt voldoende kwaliteit, kan daarbij in de voorbeenstand iets correcter.
Dan komen we bij de stap. De stap, daar missen we het lichaamsgebruik. Wij missen ook de lengte en de manier van stappen. Zou er ook ietsje zuiverder in kunnen zijn. En in de draf, daar missen we de bovenlijngebruik. We zien graag bij een paard dat hij het achterbeen meer onder de massa zet. Meer souplesse toont, zodat hij het een gedragen manier van draven laat zien. Met dit paard missen wij de balans en die gedragenheid. Maakt zich erg strak in de bovenlijn. Deze merrie wordt opgenomen in het stamboek zonder premie. This mare will be in the stud book without the premie. Ja, dames en heren, hierbij dan de uitslag van nummer 11. Paard met een zeer aansprekende voorhand. Paard ook met lang op de benen staat. En goede halsvorm heeft. Zou er misschien iets meer lengte in kunnen hebben. Maar mooi verticaal, zeer bruikbare halsrichting. De aansluitingen in de bovenlijn zijn goed. We missen in de verhoudingen van het totale paard een beetje de lengte in het kruis. Het blijft wat in het vierkantstype. Het beenwerk is enigszins gebogen achter de been met voldoende kwaliteit. Maar zou het in de voorbeenstand ietsje zuiverder kunnen zijn. Het paard heeft een vlotte manier van stappen met voldoende lengte, met een goed westerse voorbeen. De draf is zeer aansprekend, blijmoedig optreden, waarbij het kenmerkt zich dat hij een goed gebruik heeft van de bovenlijn, gedragen manier van draven, en met veel buiging in het spronggewicht, wat ver onder de massa wordt geplaatst, zou er misschien iets meer snelheid kunnen hebben, maar wel met heel veel balans. Dit paard wordt opgenomen in het stamboek met een ster tweede premie.
This mare will be in the stud book as a star second premium. Dames en heren, hierbij dan de uitslag van Duke Z. Het is een langgelijnde merrie. Merrie die wat meer rasuitdrukking zou kunnen hebben. Om het hoofd zou wat sprekender kunnen. En daarbij ook wat onderhals. Het paard heeft in de voldoende lang gelijnd. In de romprichting zien we graag een meer opwaartse manier in de bouw. En de lendenaansluiting kon ietsje sterker zijn. In het beenwerk hebben we wel wat bemerkingen. En met name in de kwaliteit van het beenwerk. En in de gehoektheid van het beenwerk. En met name ook het voorbeen is erg hol. Dan in het totale beeld van de merrie zien we graag meer jeugd. En de jeugdigheid van een merrie wordt meegenomen in het cijfer van de bouw. Dan komen we bij de stap. Het paard heeft een nette manier van stappen met voldoende kracht
brengt het ook ruim voldoende onder het lichaam. En ook het voorbeen wordt daarbij goed weggezet. De draf, daar zien we graag meer balans in de manier van draven. Heeft wel veel buiging en spronggewricht. Zou erbij meer onder moeten treden, zodat hij meer gedragenheid gaat tonen. Het paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. This mare will be in the stud with a third premium. Dames en heren, hierbij dan de uitslag van nummer 13. Dapke van de Olde met de Maarten. Een paard die lang gelijnd is, misschien ietsje lang in het middenstuk, maar staat over veel bodem en heeft daarbij ook een lang kruis. Dus ik graag wel een merrie wat meer jeugd hebben in zijn opdruk. Het ras, dat mist hij wat, met name in zijn hoofduitdrukking. Dat zal wat meer rasuitdrukking kunnen hebben. Het beenwerk is voldoende van kwaliteit, maar stijl gecoat en daarbij wat bemerking op de hoeven voor. En stap, dan waardeert deze merrie zich goed op. Dan met name het laatste stuk, dan stapt hij met ruim voldoende kracht en ook met ruimte. In draf
Misschien wat meer opwaartse manier van draven en wat meer schoudervrijheid, maar wel een goed gebruik van het achterbeen, wat ook onder de massa wordt gezet. In het totaalbeeld wordt deze medie opgenomen in het stamboek met een derde premie. Ja, dames en heren, de uitslag van nummer 14. Elisabeth van de Oostkade. Een jeugdige merrie met een goede rasuitdrukking. Een merrie die voldoende sterk is in de bovenlijn, zou iets opwaarts gebouwd kunnen zijn. Nou, de jeugdigheid wordt weer meegenomen in het cijfer van de bouw. Het beenwerk, met name in de achterbeen, zou iets meer kwaliteit uit kunnen stralen en ook enigszins hol voorbeen. De paard die stapt met kracht en daarbij ook voldoende in de lengte en in draf. Dan toont het paard souplesse, zou het achterbeen daarbij ietsje sneller onder de massa kunnen plaatsen met voldoende oprichting. Al met al een merrie die opgenomen wordt in het stamboek met een ster tweede premie. This mare will be in a stud book with a star second premium.
Ja, dames en heren, hierbij dan de uitslag van nummer 15, LZT van Sessing. Een zeer rassig paard, met name door de goede halsvorm en voldoende lengte in de maan en zwart van kleur. Het hoofd dus daarbij ook sprekend, met name door het sprekende oog. In de bouw hebben we wel een bemerking, met name op het middenstuk. Het beenwerk straalt voldoende kwaliteit uit en is ook voldoende correct gesteld. In de stap, met name in de eerste vertoning, stapt dit paard met ruimte, met kracht, een goed onderzettend voorbeen en een goed wegzettend voorbeen. In draf maakt hij zich mooi in de voorhand. Rug blijft daarbij enigszins gezonken. Het paard is wel souplesse, veel buiging in het spronggewricht en een voldoende in de bovenlijn spant hij voldoende aanspanning in de bovenlijn. Dat maakt dat met name de stap compenseert ten opzichte van zijn bouw, of haar bouw in dit geval dan. En dan kan deze merrie opgenomen worden in het stamboek met een ster tweede premie. This mare will be in the stud book with a star second premium, especially for his good walk and special trot. Dan hierbij de uitslag van nummer 16, Dieter van de Oudloop. Een paard als je voor je staat wat rijker in zijn rasuitdrukking kunnen zijn, met name door de horizontale halsrichting en waarbij ook het hoofd sprekender kan zijn. In de
Bouw heeft hij voldoende in de oprichting, romprichting, voldoende horizontaal. Ietsje strak in de bovenlijn, maar wel een paard wat over veel bodem staat. Het beenwerk straalt wel voldoende kwaliteit uit, maar het achterbeen is steil en het voorbeen zien we graag iets minder hol. Dan de stap. De stap die heeft voldoende ruimte en ook voldoende afdruk of kracht in die manier van stappen. De draf, we missen dan wel een beetje de souplesse, maar het paard heeft wel een goed gebruik van het achterbeen, wordt goed onder de massa gezet, wordt ruim voldoende onder de massa gezet, waarbij er ook veel buiging is in het spronggewricht. We zien graag iets meer balans en ook meer schoudervrijheid. Dit paard wordt opgenomen in het stamboek met een derde premie. This mare will be in a stud book with a third premium. Hier dan bij de uitslag van nummer 17. Elke van een forage. Het is een merrie die door haar front goede rasuitdrukking heeft. Voldoende in de nek. Ook lange manen en ook een sprekend hoofd. Aansprekend dus in de voorhand. In de bouw iets gezonken in het midden. En wat we bij deze merrie wat missen is de jeugd. Dan komen we bij het beenwerk. Het beenwerk zal wat meer kwaliteit uit kunnen stralen. Het achterbeen vinden wij wat stijl. Dan stap. De stap, met name zowel in de draf, zien we graag dat een paard
meer de bovenlijn aanspant, waardoor hij meer souplesse toont. De stap is vlug en zou er meer lengte in de pas kunnen laten zien. De draf heeft die buiging in het spronggewricht, zet het voldoende onder de massa, maar zou meer schoudervrijheid kunnen tonen, waardoor het paard met name meer kracht zou kunnen ontwikkelen, waardoor hij meer in balans en in gedragenheid gaat lopen. Het paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie. This mare will be in the stud book without a premium. Ja, dames en heren, hierbij dan de uitslag van nummer 18. Dat is Famke B. En dat is een merrie met een goed front. Waarbij die zeer aansprekend daar ook in is. Voldoende rasuitdrukken. Het geheel missen wel wat de jeugdige opdruk. Maar verder een goed gelijnde merrie die over veel bodem staat. Een merrie die goede kwaliteit in het beenwerk laat zien en ook correct gesteld is voor. De merrie die stapt met veel kracht en daarbij ook goede ruimte. En het mooie is dat hij daar ook veel lichaamsgebruik toont. Dat zien we eigenlijk terugkomen bij de manier van draven. Het paard toont veel balans, gedragenheid. Waarbij het achterbeen veel buiging toont en goed onder de massa wordt geplaatst met veel schoudervrijheid. Deze merrie wordt daarom ook opgenomen in een stamboek met een eerste premie. This mare will be in the stud book with the first premium.
Ja, dames en heren, hierbij dan de uitslag van nummer 19, El Virta B. Het is een merrie die ruim voldoende ras toont. Misschien iets meer nek kunnen hebben, hals is goed verticaal gesteld. Ook een paard met een goede bovenlijn en ook met een jeugdige opdruk. Waarbij het middenstuk misschien ietsje goed in de verbinding, maar iets gezonken is. Het beenwerk straalt goede kwaliteit uit en is ook correct gesteld voor. De stap die heeft goede ruimte en ook voldoende kracht. En ook voldoende schouderij en een goede schoudervrijheid. De draf, met name in de tweede ronde, dan zie je dat het achterbeen met buiging onder de massa wordt gezet. Dat hij de bovenlijn voldoende aanspant, zou erbij iets meer oprichting kunnen tonen. Maar wel een paard die de ruimte intoont. En al met al wordt deze merrie opgenomen in het stamboek met een ster tweede premie. This mare will be in the stud with a star second premium. Oh, niet te gek, niet te gek. Ja, dames en heren, hierbij dan de uitslag van nummer 20. Tieke van het Haskeveld. Het is een merrie die een rassige opdruk heeft. Met name een sprekend hoofd. Voldoende gebogen in de hals. Goed zwart van kleur. De bouw is correct. Paard valt op door de goede verhoudingen. En voldoende sterk ook in het middenstuk. Het beenwerk, dat straalt voldoende kwaliteit uit. Hardheid, het is hard beenwerk, maar iets gebogen in het achterbeen. De stap heeft heel veel ruimte en kracht met veel lichaamsgebruik, waarbij het voorbeen goed wordt weggezet. In draf
Dan maakt de merrie zich mooi. Veel voorbeengebruik, veel buiging in het spronggewricht, waarbij hij iets meer oprichting wil kunnen tonen. En dat komt met name doordat het achterbeen iets van ver komt. Allemaal al wordt deze merrie opgenomen in het stamboek met een ster eerste premie. This mare will be in the studbook with the first premium. Ja, dames en heren, hierbij dan de uitslag van ons laatste paard voor de pauze. Dus nummer 21, Freya van het Haskefield. Het is een heel rassig paard, met een sprekend front. Goed spreekt ook in het hoofd. Met een mooi oog. In de bouw zien we wel ruim voldoende aansluitingen in de bovenlijn, maar erg neerwaarts gebouwd. We komen bij de kwaliteit beenwerk. Dat is onvoldoende en met name in het correctheid bij de voorbeenstand. De stap, hij laat heel veel ruimte in de stap zien, maar hij mist daarbij de tact en de regelmaat in de stap. In de draf heeft hij voldoende buiging in het spronggewricht, brengt dit achterbeen, maar heeft ook wel buiging en brengt ook wel voldoende onder de massa. We zien wel graag wat meer balans en meer oprichting. Deze merrie met die jeugdige opdruk kan helaas niet worden opgenomen in een stamboek, met name vanwege de stap en de correctheid in de voorbeenstand. This mare is not invited for the stud book because his incorrectness on the front legs and also the walk is incorrect. Wel, dames en heren, hierbij sluiten we dan ons ochtendprogramma af. Ik denk achterprogramma sluiten we af. Laten we afspreken dat wij om 1:30 weer beginnen met het vervolg van de keuring. En dan gaan we naar het middenprogramma. En
nog een aantal driejarigen en de oudere merries, graadverhoging en de stermerries. Well, ladies and gentlemen, we are now ending this morning inspection and we see you later at 1:30. We have now a break for a little lunch. Thank you very much. Bovenin har det. Bovenin. Ja, dames en heren, hierbij dan de uitslag van nummer 22, Famke van Wetterzicht. Het is een merrie die goed in het type staat, iets neerwaarts gebouwd, met wel een lange hals. Het hoofd zou misschien met een deukje iets meer sprekender kunnen zijn, maar ruim voldoende rasuitdrukking heeft deze merrie. Merrie is voldoende gesloten in de bovenlijn, maar zoals ik al gezegd heb, wat neerwaarts in de bouw. Het beenwerk, dat mist helaas kwaliteit, met name de spronggewrichten. De stap is wel ruim en ook met voldoende kracht in draf. We zien graag iets meer een opwaartse manier van draven. Het paard heeft wel ruimte in de draf, heeft toch wel de nodige lossigheid en ook wel buiging in het spronggewricht. Maar gezien de kwaliteit beenwerk wordt deze merrie opgenomen in het stamboek met een 3e premie. This mare is coming in a stud book with a 3rd premium, and that has to do with the quality in the legs, especially in the hocks.
Ja, dames en heren, hierbij dan de uitslag van nummer 23, Emma van Wetterzicht. Een merrie die zeer goed in het type staat, goed gerichte hals, met voldoende sprekend hoofd, beetje bruin van kleur, goede verhoudingen ook in de bouw met deze merrie en die over ruim voldoende bodem staat. Het beenwerk zou met name in de spronggewrichten wat meer kwaliteit uit kunnen stralen. Het stapt zeer kordaat dit paard, met een goede beenzetting en met een goede schoudervrijheid. De draf, veel gedragenheid, veel balans, goed gebruik van het achterbeen, met veel houding. Dit paard wordt opgenomen in het stamboek met een eerste premie. This mare will be in the stud with the first premium. Ja, dames en heren, hierbij dan de uitslag van nummer 24. Dat is Elin RS van Top & Twel. Dat is een prachtige merrie, met name door de zeer aansprekende voorhand. Halsrichting is zeer goed, met ook een mooie boog in de bovenlijn van de hals met een sprekend hoofd. In de bouw tikkeltje neerwaarts misschien en iets gezonken in het middenstuk, maar wel een paard met goede verhoudingen. Het beenwerk straalt voldoende kwaliteit uit. Dan de stap. De stap die heeft voldoende ruimte en voldoende afdruk en kracht. De draf, die is krachtig en met veel ruimte. Maar dan zien we toch dat hij het middenstukje iets naar beneden drukt. Dus we zien graag iets meer oprichting ook in de manier van draf. Maar wel met kracht en ruimte en met veel buiging in het spronggewricht. Deze merrie wordt opgenomen in het stamboek met een ster tweede premie. Dan vervolgen wij nu de keuring met nummer 25. En dat is Famke RS van Top & Twel.
Dat is een torben uit een beerdmoeder. De fokker-eigenaar is R. Schra en A. Winia uit Oppenhuizen. De hoogtemaat van deze merrie is 1,60. The higher width of this mare is 160. Net een strak. Oh. Rustig hè. Goed zo. Hey. Kom aan. Ja, dames en heren, hierbij dan de uitslag van nummer 25, Famke RS van Toppentwel. Het is een rassige merrie, met name door de goede halsvorm, sprekend hoofd en zwart van kleur. Het paard heeft de juiste verhoudingen, is iets gezonken in het middenstuk en we zien een paard graag wat meer opwaarts gebouwd. De stap is voldoende snelheid in het achterbeen, zou daarbij iets meer buiging tonen, maar heeft wel een krachtige manier van stappen. De draf, buiging in het spronggewricht, goed onder de massa gezet. Het geheel zien we graag iets meer opwaartse manier van draven, wat meer balans daarin en ook dat hij het voorbeen dan misschien iets verder weg kan zetten. Maar wel een krachtige manier van draven met voldoende lossigheid. Deze merrie wordt opgenomen in het stamboek met een ster tweede premie. Dames en heren, dit was dan tevens de laatste 3-jarige merries. We gaan nu naar de 4-jarige en oudere stamboekmerries. En dan beginnen we met nummer 26. Dat is Wiltje van de Hinderwente. De vader is Epke uit een Tjerkmoeder. Fokker-eigenaar is mevrouw R.S. Halstra uit Heerhugowaard. De hoogtemaat van deze merrie is 1,64. We have just finished the 3-year-old mares, volbook mares, for coming in a stud book, and we are now continue this inspection with the stud book mares for inclusion
star for declaring star, if that is possible. And we are starting with number 26. And the higher width of this mare is 164. De hoogtemaat van deze merrie is 1,64. Brother out. Harry. Ja, dames en heren, hierbij dan de uitslag van nummer 26.
Wiltje van de Hinderwente. Dat is een merrie, rassige merrie, door het front, sprekend hoofd, lange hals. Merrie die voldoende aansluitingen heeft in de bovenlijn en zelfs een beetje strak in de lendenpartij. Verder een voldoende horizontale romprichting. Het beenwerk, dat zal wat meer kwaliteit uit kunnen stralen. We hebben wat problemen met de manier van stappen. De stappen die mist de zuiverheid wat regelmaat en takt betreft en overcoat enigszins. En de manier van draven heeft veel actie in het achterbeen met veel buiging, maar blijft erg strak in de bovenlijn en zou er ook meer balans en ook souplesse kunnen tonen. Deze merrie kan vandaag helaas niet geprimeerd worden, het is dus vandaag weer een stamboekmerrie. We vervolgen nu de keuring met nummer 27. Dat is een Tjalle-merrie, Wibberig B, vader Tjalle en de moedersvader is Norbert. De fokker is H.E. Boersma uit Rottem. De eigenaar zijn B. Vlasma en S. Vlasma Nutma uit Oudwoude. De hoogtemaat van deze merrie is 1,63. The higher width of this mare is 163. Dames en heren, hierbij dan de uitslag van nummer 27. Een merrie met rasuitdrukking,
een goed verticaal gestelde hals met een voldoende boog in de bovenkant en ook met een ruim voldoende hoofduitdrukking. De bouw zouden we iets sterker in de lendenpartij willen zien, dus wel een horizontale romprichting. Het beenwerk, daar hebben we wel wat bemerkingen op, met name het zeer gebogen achterbeen en ook week gekoot. En de voorbeenstand zou daarbij wat correcter kunnen. De stap, daar zien we graag meer lichaamsgebruik in en ook meer rust in de manier van stappen, meer een schrijdende beweging, dus erg gehaast. En in draf waardeert de merrie zich wel op met een aansprekend in de voorhand en met een goed voorbeengebruik. Knieactie erin met veel ruimte in het voorbeen. Het achterbeen heeft ruim voldoende buiging en zou daarbij met meer snelheid naar voren geplaatst kunnen worden. Gezien kwaliteit, beenwerk en kwaliteit van de stap kan deze merrie vanmiddag niet geprimeerd worden. Het is een stamboekmerrie ook vandaag weer. This mare is also declared today as a studbook mare, so she cannot have a premie this day. Uitslag van nummer 28 Berberier. Een merrie die een sprekend hoofd heeft, de hals die mist lengte en ook de nek zou wat langer kunnen zijn. Het paard staat over veel bodem, ruim voldoende horizontale romprichting, maar is erg strak in de bovenlijn. Dat zien we straks ook terugkomen bij zijn of haar bewegingen. Kwaliteit, beenwerk, die zal wat meer kwaliteit uit kunnen stralen en met name ook meer correctheid kunnen tonen in het voorbeen. De stap heeft voldoende lengte, een kordate manier van stappen en waarbij het paard ook het beenwerk ook goed onder de massa wordt geplaatst. In draf, dan heeft het paard wat buiging, maar het achterbeen is wat laat en dan komt de strakke bovenlijn wat naar voren met wel veel ruimte in de manier van draven. Dit paard wordt vandaag bekroond met een derde premie.
De uitslag van nummer 29. Keesje van Schaedam. Het is een langgelijnde merrie die goed in het type staat. Daarbij ook misschien dan wel wat bruin van kleur is, maar het geheel straalt ras uit door de halsvorm en halsrichting en het sprekende hoofd. Voldoende in de horizontale romprichting. Het beenwerk straalt volledig. Staat ruim voldoende kwaliteit uit, daarbij ietsje toontrederig. De stap die heeft wel goede ruimte en ook een kordate manier van stappen. De draf blijft het paard erg horizontaal, blijft wat strak is zijn bovenlijn en het achterbeen komt wat ver. Wel heel veel ruimte in de manier van draven, ook wel wat buiging, maar zou erbij direct eronder de massa geplaatst kunnen moeten worden. Dat maakt dat deze merrie, gezien de exterieurcijfers, voorlopig ster wordt. Dus deze merrie wordt een voorlopige stermerrie en heeft dus een test nodig om eventueel tot ster worden verklaard. This mare is a professional star mare. She had to do a test to become definitely a star mare. Ja, dames en heren, hierbij dan de uitslag van nummer 30, Annabel van Meerenstaten. Een paard, een rassig paard, zou misschien iets langer in de hals kunnen zijn, maar wel veel rasuitdrukking met een sprekend hoofd en lange manen. Het heeft een goede bouw, goede verhoudingen en ook de romprichting is ruim voldoende horizontaal.
Het beenwerk straalt voldoende kwaliteit uit. Iets gebogen in het achterbeen, maar ruim voldoende kwaliteit. De stap is wat gehaast, maar heeft wel kracht en voldoende ruimte. En de draf, daar zien we graag meer draging in de manier van draven, meer lichaamsgebruik en meer balans. Ook deze merrie wordt voorlopig ster. Goede raskenmerken, een goede bouw. En de test kan uitmaken of de bewegingsvorm voldoende is om daar een ster aan te hangen. Voorlopig ster. Also this mare is professional star mare. And that was also with number 29. It was also a professional star mare. Meer rondstappen deze. Rondstappen maar niet. Gewoon naar beneden, gewoon naar beneden. Hij heeft geleerd. Stappen. Stappen. Dan hier bij de uitslag van nummer 31, Amarens. Een zeer rassige merrie door de voorhand. Goede haltvorm met een goede gebogen bovenlijn, sprekend hoofd. De bouw, daar zien we graag meer opwaartse manier van bouw. En met name in het middenstuk wat sterker en wat sterker ook in de aansluitingen. Het beenwerk, dat zal wat meer kwaliteit uit kunnen stralen. En ook meer correctheid kunnen tonen in het voorbeenstand. De stap, daar missen we de nodige regelmaat. Er is wel ruimte, maar we zouden graag meer regelmaat erin willen zien. En ook in de voorbeenafwikkeling ook wat meer correctheid. En in de draf, daar zien we graag dat de draf meer gesloten
kan zijn. En dat komt door dat middenstuk waar die wat sterker in kan zijn. En dat zien we terugkomen in de manier van beweging. We missen daarbij de nodige geslotenheid. Deze merrie kan vanmiddag, ondanks haar ras, niet geprimeerd worden en wordt wederom stamboek. This mare is also this afternoon declared as a studbook mare. She cannot be not getting a premie because the legs are insufficient and also the walk. Dames en heren, hierbij dan de uitslag van nummer 32. Een paard die opvalt door zijn zeer rassig front. Goede halsrichting, ook een goed gebogen hals met een sprekend hoofd. De bouw, met bemerking op de neerwaartsheid en ook op het gezonken middenstuk.
Het breinwerk, dat is wat gehoekt. Er zou iets meer kwaliteit uit kunnen stralen, maar met name de gebogenheid wordt meegenomen in het cijfer. De stap die heeft voldoende ruimte, voldoende kracht ook in de manier van stappen. De draf, dan blijft die horizontaal. We missen daarin het lichaamsgebruik. We zien graag een opwaartse manier van bewegen met souplesse en een achterbeen wat van ver komt. Wij zien graag dat het achterbeen direct onder de massa wordt geplaatst. En ook een opwaartse manier van draven zien we graag. Deze merrie wordt vandaag bekroond met een derde premie. This mare is in the stud book with the third premium. Already in the stud book, but he get the premium today, and that's the third premium. Going back, yeah. Good job.
Hierbij dan de uitslag van nummer 33. Wende van Waadzicht. Een merrie die zeer rassig is. In haar hele voorkomen, iets meer lengte in de nek en hals kunnen hebben, maar wel een merrie met veel statuur. Een merrie ook met een correcte bouw. Iets langer lijn zou haar niet meer staan, maar wel een correct gebouwde merrie met een horizontale romprichting. Het beenwerk straalt ruim voldoende kwaliteit uit. Voorbeenstand ietsje toon. Dan de stap, en dat is een beetje het probleem bij deze merrie. De merrie is erg gehaast, toont daarin weinig lichaamsgebruik en ook weinig lengte in de stap. De draf is zeer goed, met veel buiging, met veel draging en ook met voldoende oprichting en ruim voldoende souplesse. Gezien de stap kan deze merrie geen uitnodiging krijgen voor de tweede beoordeling. Want merries die uitgenodigd worden voor een tweede beoordeling, die krijgen daarbij een eerste premie. En die kunnen dan eventueel wel of geen kroon worden verklaard. Deze merrie kan vanwege de stap geen uitnodiging krijgen voor de kroonverklaring. This mare is coming for crown, but she had to have good marks on the walk and on the trot. And the walk is not sufficient for going to the second curing and later on this afternoon. As you know, mares who are coming for crown or for model declaring are being cured at the end of the day, and this mare is not getting an invitation therefore. Ja, dames en heren, hierbij dan de uitslag van nummer 34, Silke van Bossicht. Groot ramige merrie, die wat meer rasuitdrukking zou kunnen hebben, met name ook in de hoofduitdrukking. En we missen ook wat lengte in de nek. In de bouw, dan zien we graag dat hij wat gesloten is in de bovenbouw en wat minder hellend in het kruis. Merrie heeft nu wat een driedelige opdruk, ruim voldoende kwaliteit in het beenwerk. De merrie die stapt kordaat met ruim voldoende kracht en met goede ruimte daarin.
De draf, dat is zeer gedragen, heeft veel kwaliteiten in de draf, met veel lossigheid, met een goed zweefmoment, goed gebruik van het voorbeen. Gezien ras en bouw kan deze merrie niet uitgenodigd worden voor de tweede beoordeling. This mare cannot be invited for the second view, the racial type and also the conformation are not sufficient enough for an invitation. Ja, dames en heren, hierbij dan de uitslag van nummer 35, Sjoukje B. Dit is een merrie
met ruim voldoende rasuitdrukking. Zou iets langer in de hals kunnen zijn en ook iets meer nek, maar wel een sprekend hoofd met veel manen, lange manen. Het paard heeft een zeer goede bouw met een goede horizontale romprichting en ook een sterke bovenlijn erin. De merrie is ook zeer lang gelijnd. Het geheel zou misschien ietsje minder zwaar opdruk kunnen hebben, iets meer jeugd uit kunnen stralen. Dan de kwaliteit beenwerk is voldoende van kwaliteit. Het paard die heeft een goede manier van beweging, een kordaat en een goed optreden hier getoond met een goede stap, met veel lengte en kracht in de stap en een goede lichaamsgebruik daarin. En in de draf heeft een dragende manier van draven met een oprichting in de manier van draven en met een goed wegzettend voorbeen erin en met een goede aanspanning in de bovenlijn. Deze merrie krijgt een uitnodiging voor de tweede beoordeling en krijgt dus hierbij een eerste premie. This mare has an invitation for the second view and so she is getting a first premium. Can't believe you stopped. Don't tell that. Ja, dames en heren, hierbij dan de uitslag van Femke J. van Zijperveld. Een merrie die veel manen heeft, ook een sprekend hoofd, maar qua toch graag iets langer in de hals zouden willen zien en ook meer lengte in de nek. Paard met een correcte romprichting, ook lang, ruim voldoende lang gelijnd, maar wat sterk, wat gedreven in de lendenpartij. Het beenwerk zou met name in de voorbeenstand correcter kunnen zijn. De stap die toont veel kwaliteit, veel ruimte, een kracht en een goed onderbrenging achterbeen. Dat missen we bij in de draf. In achterbeen heeft hij wel buiging, maar het achterbeen komt laat, komt van ver. En waardoor het paard erg horizontaal blijft, zou erin meer souplesse en meer gedragenheid moeten laten zien. Dit paard kan geen uitnodiging krijgen voor de tweede beoordeling. And this mare is not getting an invitation for the second view.
Ja, dames en heren, hierbij dan de uitslag van nummer 37. Het is een merrie die optreedt en die ook een goede manier van optreden heeft. In stand is het een merrie die ruim voldoende horizontaal gebouwd is en ook een goede bovenlijn toont, maar daarbij wel erg hellend in het kruis. En we zien ook graag meer neklengte, sprekend hoofd, maar verrast met name over wat meer neklengte. De hals is wel goed verticaal gesteld. De stap die mist de ruimte en ook de rust in de manier van stappen. Draf, daar waardeert deze merrie zich in die zin op dat hij veel houding daarin toont. Zou daarbij iets meer over de rug kunnen lopen, meer geslotenheid. Maar de kwaliteit met deze merrie zit voornamelijk ook in de buiging van het spronggewricht. Een achterbeen wat met kracht en met verve onder de massa wordt gezet. Met heel veel knieactie en een goed wegzettend voorbeen. Gezien ras en bouw en met name de kwaliteit van de stap kan deze merrie geen uitnodiging krijgen voor de tweede beoordeling. This mare cannot have an invitation for the second view. Well, ladies and gentlemen, I go on now first in English. We have now the first premium mares back for maybe declaring crown. And we are starting with the 3 years old. A little break for me. I have go to the bathroom now. Mensen, ik ga even naar het toilet en we beginnen zo meteen met de 3-jarige merries voor de kroonverklaring. Hey, John, come to some work tonight. I'll be sure. Ja, dames en heren, dit is dan de eerste merrie die terugkomt voor kroonverklaring. Dan moet ik er wel bij zeggen dat hij zowel op het exterieur, omdat deze merries geen test hebben gedaan, zowel op het exterieur als op de wegen een gemiddelde 7,5 moet hebben. Dus gemiddelde 7,5 op het exterieur en een gemiddeld 7,5 op de beweging. Het is een zeer rassige merrie met veel front en ook een sprekend hoofd met een jeugdige opdruk. We hebben wat
De bouw zal veel lengte in het lichaam, het staat over veel bodem, maar enigszins gezonken in het middenstuk. En dat zien we terugkomen bij de beweging. Dan de kwaliteit beenwerk. Kwaliteit beenwerk, die zou in elk geval in de voorbeenstand zou die correcter kunnen zijn. En ook enigszins gebogen in het achterbeen. En in de bouw betreft zien we graag iets minder hellend in het kruis. De kracht van deze merrie zit wel in de beweging. Het heeft een goede stap en ook een goede techniek van stappen. De draf heeft hij heel veel techniek, veel buiging in het spronggewricht en ook heel veel onderbrenging. Drukt daarbij de rug iets naar beneden, maakt zich wel mooi in de voorhand en ook goed voorbeengebruik. Gezien kwaliteit beenwerk en ook in de bouw wat sterker zou kunnen zijn, kan deze merrie vanmiddag niet tot kroon worden verklaard. This mare is not a crown mare today. The conformation and the back should be stronger, and also the quality in the legs are not sufficient. The movements are okay, but in the conformation racial type exterior, the average of the mares had to be 7.5. Also, the movements had been, the average had been 7.5, and that's not sufficient today. Ja, dames en heren, hierbij dan de uitslag van nummer 18 van KB. Een paard die zowel exteriormatig en als in beweging veel kwaliteit toont. Een paard met veel statuur, veel ras. Zou iets jeugdiger opdruk kunnen hebben. Een paard wat veel kwaliteit in het beenwerk heeft. Ook een correcte manier van stappen. Een paard die stapt met veel ruimte, kracht, goede lichaamsgebruik daarin. Een paard die ook weinig snelheid nodig heeft om tot een goede techniek van draven te komen. Waar hij mooi met de schoft omhoog loopt. En waar hij met veel gemak en lichtheid en ook heel veel lichaamsgebruik, deze merrie wordt vanmiddag voorlopig kroon. This mare is a professional crown mare this afternoon.
Terug, hè? Voorwaarts. Ja, dames en heren, dan hier bij de uitslag van nummer 20, Diek van het Haskerveld. Het is een zeer rassige merrie, die met een hele jeugdige opdruk, die voldoende horizontaal in de romprichting is. Iets langer kruis zou misschien wat mooier beeld nog kunnen geven. Het beenwerk straalt veel kwaliteit uit, hard en droog beenwerk, waarbij die enigszins gebogen is. De stap het heeft veel kwaliteit, veel ruimte en nu vanmiddag was de draf zeer goed. Veel lichaamsgebruik, goede opwaartse manier van bewegen met veel buiging in het spronggewricht. Deze merrie wordt ook vanmiddag voorlopig kroonverklaard. This mare is also professional crowned this afternoon. Wel dames en heren, dit was dan het... of hebben we er een? Oh ja. Oh, wetterzicht. Neemt hem me niet kwalijk. Goed. Ik was iets te snel, dames en heren. We gaan verder met nummer 23. En nummer 23, dat is Emma van Wetterzicht. Een tjalle uit een Harmen. Fokkereigenaar GGF van Dijkhuizen en MG Griffioen uit Volga. We are continuing now this observation with Emma van Wetterzicht. Tjalle, Harmen. De breeder owner is GGF van Dijkhuizen en MG Griffioen uit Volga.
Dames en heren. Dit is nog wel echt de laatste, no? De laatste 3-jarige die komt voor een voorlopige kroonverklaring. Dus nummer 23, Emma van Wetterzicht. Het is een zeer rassige merrie met veel statuur in de voorhand. Zou iets minder hellend in het kruis kunnen zijn. Haar kwaliteit ligt vooral ook bij de beweging. Paard die goed stapt, veel beweging toont, met veel techniek in de manier van draven. Vanmorgen was het goed en eigenlijk doet ze het vanmiddag weer op dezelfde manier. Deze merrie wordt voorlopig kroon. This mare is a professional crown mare today. Ja, dames en heren, hierbij dan de uitslag van nummer 35. Een merrie die opvalt door haar goede bouw, horizontaal gebouwd, sterke bovenlijn. We zien graag iets meer rasuitdrukking, met name met wat verticaler gestelde hals en daar ook wat meer lengte en ook in de neklengte wat meer, wel een sprekend hoofd. Paard die heeft voldoende kwaliteit in het beenwerk, kleine bemerking op de voorbeenstand. Dan gaan we naar de stap. Paard stapt ruim en krachtig. En de draf heeft ook veel buiging en spronggewricht. Zou daarbij iets meer aanspanning kunnen laten zien in de bovenlijn, zodat hij wat meer in oprichting komt. Heeft voldoende ruimte en ook voldoende kracht in de manier van beweging. Deze merrie kan vandaag niet tot voorlopig kroon worden verklaard. En dat zit er met name in dat we graag moeten gemiddeld een 7,5 hebben op de exterieurkenmerken. Dat redt de merrie niet. Zouden iets meer ras willen zien en ook iets meer kwaliteit in het beenwerk. De bouw heeft ze wel een hoog cijfer voor gekregen. De test die is ruim voldoende. Die heeft een goede test, dat is een dubbel A. Maar dat zou een driedubbel of drie keer een A moeten zijn van 82 en een hoger punt. Dan had dat kunnen compenseren. Dat doet het niet. Dus wat dat betreft kunnen we deze merrie niet tot kroon verklaren.
This mare will not be a crown mare today. We like to see more racial characteristics. She's very good in conformation, and the test is not sufficient to make this mare a crown mare and also not a model mare. Dus no crown mare this afternoon. Wel, dames en heren, dit was dan echt het laatste paard. Bedankt voor jullie aandacht. Ik hoop dat jullie van de keuring hebben kunnen genieten. Dat was hier een goede keuring, goede bodem en ook een goede afgezette baan met mooi weer erbij. Ik wil ook Piet bedanken voor de samenwerking en Adriaan voor de beelden die weer verzorgd zijn. En dan gaan we op voor de volgende week wanneer er weer nieuwe locatiekeuringen zijn. Also the people who are watched from the foreign countries, thank you for your attention and that you have seen here and that you have watched here our keuring here in St. Johannesga. We had here good weather, we had a nice keuring, and there was a good cooperation between the two judges, Piet and me. And also we thank Adriaan Meinersma for his pictures he made that you can see all over the world. And also we have a good, how will they say that in English, that we have a good cooperation with the people of the stable van de Kadijk. Thank you very much, and we see next week, we see you back.